Hey, leuk dat je er gewoon weer bij bent bij een nieuwe review van wie eigenlijk? Van mij toch? Ja, van Randy's Bierblog. Ja, we gaan een leuk bier reviewen. Ja, wanneer niet? Nou, heel vaak niet trouwens. Ik heb ook heel veel fucking bocht gereviewd natuurlijk. Maar ik heb alweer zin in iets, hopelijk iets smaakvols uit België. België. Ik vond deze heel toepasselijk. Deze staat al best wel een lange tijd in mijn koelkast. Het is een farmhouse ale. Maar niet zomaar een farmhouse ale. Het is Rock the Farmhouse. Rock the Farmhouse! Ja, Rock the Farmhouse. En ik vind dit ook wel. Ik weet niet welke koppen er allemaal op staan. Oh, leave it in the comments below. Wie zijn al deze koppen? Wie zijn al deze koppen? Ik heb geen zin om de brouwerij te noemen, want het is een Franse naam volgens mij. Zat er een klein op. En als ik deze online gooi, moet ik toch kijken wie de brouwerij is. Dus dan weet je gewoon wie de brouwerij is. Want dan staat ik bij het filmpje. Dus niet meer klagen dan, hè. Nee, volgens mij ken ik er niemand van. Of is. Ja, nou. Nee, het zijn volgens mij gewoon Belgische koppen. Want ik zou denken van. Die gast met die capuchon, is dat Urbanus? Nee, het is geen Urbanus, hè. Nou ja. Ik weet ook niet. Ik ben benieuwd, we gaan hem inschenken. Ik kom met 7,5%. Farmhouse ale staan wel bekend om een lekkere frisse smaken. Ja, een beetje grassig vaak. De naam Farmhouse. Het heeft een beetje een aparte smaak. Maar het is gewoon op zich een blond, fris bier. Meestal, in de meeste gevallen. Oh, by the way, helemaal in stijl. Met mijn die purple shirt. Hey, die heb ik gewoon zelf. Zo, een beetje te sexy, hè, dit. Nee, die heb ik gewoon zelf samengesteld, joh. Zelf samengesteld, ja. Ik heb die gewoon laten drukken, want ik ben gewoon fan for life. Zeg ik echt als een klein jongetje hier bijna. Maar ja, goed. Hey, nooit het innerlijke kind in jezelf verliezen. Dames en heren, jongens en meisjes. Nooit. Zonde. Nou, ja, gaan we eens openen. Oh nee, hè. Godsamme. Zit er een fucking kurk in? Hier. Godverdering. Dan moet ik het misschien wel uitknippen. Nee, ik laat er lekker in. Momentje, dames en heren, jongens en meisjes. Tada! Ja. We gaan hem eens eventjes openmaken dan maar. Ja, tuurlijk gaan we openmaken. Maar ik had dit niet verwacht. Want er zat een fucking dop op. Een kroonkurk, zoals we dat noemen. Maar ja. Nou, daar komt hij dan. Tiriet. Tiding, tiding, ding, ding. En nou komt hij lekker omhoog. Holy fuck. Godver. Blijf staan. Er is wel eens iets overgegaan op Randy's bierblog. Ik kan me niet herinneren dat het zo fucking heftig was. Het is overal naartoe gespoten. Dit zat in het glas. Bijna niks. Dit is nog over in de fles. Ik heb hier volgens mij 8 euro voor betaald of zo. Ik vind het echt fucking zonde. Ik baal hier ook echt van. Ik ga nu wel de fucking brouwerij noemen. Brasserie Fontaine. Fontaine Soy. Oké, nou deze gaat in ieder geval naar de brouwer toe, dit stukje. Dit is echt fucking niet normaal. Dit zat al heel lang in de koelkast. Rechtop, er is niks geks mee gebeurd. Datum is oké. Ja. Ik heb eigenlijk weinig zin om hem nog te reviewen, weet je. Hij is wel lekker. Ach, ja. Nou ja. Ik neem ook weer eens een keer een review op, hè? Gezellig. Volgende keer maar weer gewoon pit reviewen. Godverdomme. Nou, ik zeg al, ik ga dit naar de brouwerij toesturen. Ik vind hem lekker, maar het eindcijfer gaat uithangen. Of afhangen, bedoel ik. Uithangen. Ik wil helemaal niks uithangen. Ja, al die doeken die ik heb moeten gebruiken om dit schoon te krijgen. Fucking teringzooi.
Het ziet er bijna uit als een smoothie. Het is echt zonde. Het is wel lekker namelijk. Het is wel lekker. Fucking kut, sorry. Ik zeg al, ik ga dit stukje naar de brouwer sturen. Ik kan er nog een beetje van genieten. Het is ook redelijk zuur voor een farmhouse ale. Of dat hoort, dat weet ik niet. Het kan erop duiden dat hier een bacterie in zit. Een bacterie kan het bier zuur maken. Dit is gewoon fucked up. Ik ga hier geen eindcijfer aan geven op dit moment. Ik kom hier later op terug. Dus ja, abonneer en shit. Kijk maar wat je doet.